wij gaan niet zo ver rijden nu. Dit is maar naar Stellenbosch. Daar gaan we dan lekker wijntjes proeven. Ja, jullie hoeven niet zelf te rijden, dus jullie kunnen het maar doorslikken. Kijk, bedankt aan Sean dat hij gaat rijden. Alleen Stellenbosch ongeveer 170 wijngaarden waar je kan wijn proeven. Ja, in één stadje. Ja, crazy. Zuid-Afrika is die 9e grootste producent van wijn. Maar ja, die grootste natuurlijk in hoeveelheid is maar Italië en Frankrijk. Die moederkerk is die kerk met die meeste trouwers in Zuid-Afrika. Ja, hierachter zijn er ongelooflijk veel sportvelden. Je hebt zeker 20 voetbalvelden. Alles universiteit. Zeker voor een kilometer verder, kilometer die kant op, kilometer achter ons. Er is overal leuke winkeltjes, die is een shoppingmall, daar is ondergrondse bibliotheken. Overal zulke lekkere ice cream parlors en koffieijsjes. Het is eigenlijk een hele stad. Voor meer dan 30.000 studenten. Dit is ook de grootste rugbyclub ter wereld, vind je in Stellenbosch. Elke koshuis heeft zijn eigen team. Een cricket, voetbal, golf. Die berg hier, dit heet de klapmutsgebied. Klapmuts. Dan wordt gezegd die berg lijkt op een klapmuts. Die muts met die klappen op de oren, die klapmuts. Oké, vandaar. Ons vlaggenschap wit wijn. You get a spice, you get the relish, and we make a wine called chakalaka. So alles tezamen, 6 verschillende druiven. I don't know, some like, some don't.
gaan we een combo nou die picknick bij de taalmonument. Zo lekker op die top van de berg, prachtige weer. Je bent een tafeltje, je bent onder de boom, net zoals je wil. Route 62. En dit gaan wij later, vanmiddag zal wij de Route 62 beginnen vanaf Robertson, Worcester, Robertson. Route 62 is wijs gebaseerd, ook klein tongetje, gebaseerd op Route 66, hetzelfde idee. Motorroutes, restaurantjes, wij gaan echt die beste van maken. Niet springen jongen! Het grootste probleem hier is echt die overstromingen. Als die rivier overstroomt, dan is hier overal water. Het gebeurt nog steeds, elke jaar. Bij die andere dag weer, is die hele stadje afgesloten. Maar mooi rotsen, kijk hier op. Rock Climbers Dream.